Hier is juist al volop op reden op de Balswerte Veertje bij mij achter huis. En dan jouwt het aan dat er op plakken toch flink wat ijs ligt. En we hadden al de nacht ik flink wat frost. In de Westerijn de laagste temperatuur in huis provincie, min 9,8 graden. Wel mensen, het waar van vannacht. Ja, min 4, min 5 op de eiland. En dan zitten we op het Versloon om erbij dus min zon, min 8. En dan hebben we het over matige frost. En dan hebben we het over bewolking. Ja, dan hebben we het over opklarings en misschien een beetje sneeuw. Maar ik denk dat dat wel wat afvalt. En de wind nog altijd nu het zuidoosten, maar in het zuiden. En die is zwak of matig. Maar die helpt staan gewoon al aan. En dan morgen een taaiwaar ongeval. Maar dat houdt alleen nog maar wat sneeuw, bewolking en hoe daar een temperatuur om het vriespunt heen. Op eiland misschien een graadje in de plus, maar daar houdt het dan niet mooi op. En zullen we bijvoorbeeld naar de Wienmoon, zal die matig en krachtig wezen, veel koud hoor, komt uit het zuidoosten waaien en het oosten misschien wel even. Ja, en dat jou toch het beeld van nog altijd winter. In de nacht op een matige frost, maar min 6, min 7 graden. En dan zetten we op naar het waar van Waasje, dus het fruitsjoch. Wel mensen, we hebben Waasje nog een temperatuur om en bij 0 graden heen. Het lijkt droog te blijven. In de nacht nog meestentijds lichte frost, min 3, min 4. Misschien in het zuidoosten nog min 4 graden. En dan is het nog heel tijd vol op winter. Maar het viel wel koud aan. En toen is een taaiwaar ongeval, maar sneeuw, reën en ijzel. En dan zetten we terug naar een temperatuur die boven 0 uitkomt en in de nacht nog wat lichte frost houdt. En vrijdag hebben we wel een droge dag, maar wel een dag met temperaturen boven 0. Plus 3, misschien plus 4. In de nacht nog altijd 1 of 2 graden frost. En dan blijft dan ik nog de kans op gladens. Nee, de winter is nog net helemaal voort. Wat het zou in het weekend wel weer kouder worden kunnen. We moeten morgen maar weer even in het winterwaarsje.